De lis hin redden van de slacht. Dat is wanneer Natasja Boeries uit aan boord haar voor inzet. Zo'n september is hij ongesletten bij de stichting Red een Legkip en had ze opvanglocatie bij haar thuis gecreëerd met zo'n 30 hin. 1 of 2 dagen voordat ze naar de slacht zouden gaan, koopt Stichting Red een Legkip de kippen op. Voor dezelfde prijs als dat de slachterij ervoor zou betalen. En dan vang ik ze hier op en dan verzorg ik ze. En na een week, ik moet ze even een week hier houden om te kijken wie is er ziek, wie heeft er extra aandacht nodig, wie kan bij wie. En na een week mogen ze geadopteerd worden door particulieren die graag een kip in de tuin willen hebben. Of 2 of 3 of hoeveel dan ook maar. Het oude jaar had de stichting Red een Legkip meer dan 1000 hin redden. Maar op de 46 miljoen lissen in Nederland is dat dan nog de vraag wat het opsmiet. Aan de andere kant, ieder leven is er 1 gered. En dat is dan ook eigenlijk wel het concept. Alles wat je hebt gered, heb je gered. En ja, de hele wereld kun je toch niet redden. Maar nou, deze 30 levens wel. Ze worden kaal gepikt door de andere kippetjes in de stal. Omdat ze zitten best wel met heel veel. Dus ze hebben niet heel veel afleiding. En dan vervelen ze zich. En nou ja, je hebt natuurlijk ook pikorde. En dan pikken ze elkaar echt helemaal kaal. Dus ja, dan zien ze er gemiddeld zo uit. De opvanglocatie in Den Bosch is de enige in Friesland op dit stuit en men weet de plek goed te vinden. Want na een paar weken binnen de eerste hin al adopteerd. Als een hin adopteren wordt, moet het via de stichting en betalen ze per legkip €9,50. Mensen zeggen van, oh, dat is een leuk idee, ik wil toch kippetjes hebben, laat ik dan maar een legkipje doen. Want dus, ze leggen ook nog gewoon eieren. Het zal niet zoveel zijn als dat ze normaal gesproken zouden doen. Daarom zouden ze ook naar de slacht, omdat ze minder eieren leggen. Maar en het is ook gewoon het idee dat je een kipje gered hebt. Dus ik denk wel dat er mensen zijn die zeggen van, nou, ik wil daar wel graag een kipje vandaan halen. Ja, nou ja, dit is dus een van mijn lievelingskippetjes. En die is echt heel lief. Die is ook mooi. Maar ja, die gaat dus van het weekend ook naar een nieuw huisje, want ik kan ze echt niet hebben. Ik kan ze echt niet allemaal houden. Kom maar, schat. Kom maar. Ja.